Vanavond in Hand van God, een portret van topvoetballer Hector Moreno. Ja, voor zijn leeftijd een heel volwassen speler al. Hij is eigenlijk pas 22 jaar geworden. Hij oogt in zijn spel wat ouder, wat veel Mexicanen ook hebben. Maar het is een jongen met heel veel mogelijkheden. Sander de Kramer praat met hem over de betekenis van geloof en vaderland. En als je een doelpunt scoort, denk je dan eerst, oh bedankt God? Of denk je van, yes, hij zit erin? Hand van God, vanavond bij RKK op Nederland 3.